het volgende nummer is een eerbetoon aan de helaas alweer anderhalf jaar geleden overleden Braziliaanse componist Antonio Carlos Jobim. Jobim. Het is Jobim. Nee, Jobim. Het is Portugees. Het is Jobim. Ja, cholera is ook worden. We zijn even lucht. Je schrijft Jobim. Nee, ik krijg net op mijn oortje. Je schrijft Jobim. Ja, Jobim. Ik heb een boek en het is Jobim. Zo wordt het. Jobim. Nee, maar dat is echt waar. Nee, het is Jobim. Nee, Jobim. Het is Jobim. Maar goed, dat hij dood is. Je leest je krantje in je bed, je hebt net je wekkertje gezet, en het duurt nog maar heel even, voor ze hier bij jou zal wezen, dus vandaar dat je nog even in dat krantje ligt te lezen. Zodat je wakker bent, voor een wel te rusten kus, jou van haar vandaar de. Jawel, de deur gaat open, daar komt ze de kamer in. Ze fluistert in je oor, oh schat, ik heb zin. Haar adem streelt over je wang, je vraagt er duurt het niet te lang en zij zegt... Wacht jij maar even. Ze begint zich uit te kleden. En wat jij denkt zal wel in strijd zijn met de openbare zeden. Je respondeert behoorlijk op haar stimulus. Je houdt van haar, vandaar de. Een licht valt op haar ranke armen. Haar huid is net fluweel, oh, van het lichaam. Krijg jij nu deel. Is nu ook in bed gegaan. Ze gaf je vluchtig vast een zoen. Oh. Ze heeft zich omgedraaid en toen zei ze: trusten lieverd. Ach schat, wil jij de vuilniszakken morgen doen? Oh. Maar nu ze slaapt, geef jij haar alsnog die wel te rusten kus. Je houdt van haar, vandaar de. Ach ja, lieve mensen, ik zeg altijd, we hebben allemaal wel eens die rode vlag uithangen. Maak daar nou geen probleem van, stop hem er gewoon in. Geniet er zelfs van en u zult zien, alle problemen verdwijnen als sneeuw voor de zon. En bovendien, je hebt zo'n avond. Ah.